optochtgroepen. In Parkstad giet het er honderden van, schattig. En ze zijn alle nu bezig, nu al voor de optocht van over een paar weken, om er dan goed op te staan en in een fijne optocht te lopen. We zijn bij een ganz klein groepje eigenlijk, hele. Klein qua omvang, maar groot in creativiteit en humor. Vergunt op bezoek bij het Kump. We zitten bij het Kump aan tafel. We willen er een keukendus gesprek van maken. Nou ja, de keukendus blijkt in de huiszimmer te staan, dat maakt ook niks uit. Verzint hij in ieder geval met het Kump bij je nee. En daar werd hij productie gemaakt, daar werd hij hergewerkt aan de nieuwe creatie voor de optocht 2024. Maar ze hadden ook al een gans lang verleden, dat zussen aan sommige Kump van die jongens zussen dat ook. Maar de eerste vraag is dus, wie kunt dat zo, het Kump? Waar kende je van? Waar hadden je voor de eerste keer getroffen? Nou, de grootste groep is eigenlijk al van uitgewoon. Van gans vroeger, wie Femina nog bestond, komt dat allemaal samen. En Sander met Wim Albrink van Demisec. En dat komt naar Femina. En ik kom naar Femina. En Wim zijn toenmalige vrouw Bernie komt naar Femina. En hij is weer het zuster van Bernie. Dus eigenlijk al van lang geleden dat we elkaar allemaal kennen. Sabine. Stefan en Sabine. En nog een hele hoop. Vroeger waren we met een man of 20, denk ik. En nu zijn het met nu aan was weer met z'n 11. Ja, want eigenlijk zijn er sinds jaren, maar dan komen we op de geschiedenis komen we gelijk nog wel even terug. Maar zijn er eigenlijk 3 stellen, zeg maar. Daar had ik vuur geplant. Dus er is ook het nachtwoeks bijgekomen. En aanhang van de nachtwoeks. Ja, maar dat is eigenlijk toch het verhaal, hè? Want er eigenlijk zijn er maar een ganz klein groepje. We doen nog allemaal met de klinggroepjes. We hebben 1 keer metgedaan met de gans klingwagens. Een niet bestaande categorie. Ja, want van protocollen en procedures, daar trekt er ook niet zoveel van aan. Dat is niet direct anarchistisch, maar het is nu ook niet zo dat er strak aan de regels wilt houden. We trekken zijn eigen plan van ons eigen thema. Ja. Dus andere thema's boeien dit zoveel. Ja. En dat zorgt natuurlijk wel voor een stortvloed van prijzen, hè, in de loop van de afgelopen jaren. Zeker voor de 11e prijs met promotie ooit is gehaald in Kerkrade. En het tsunami van prijs. En 1 keer met het allerlelijkste pakje waar Henk gigantisch trots op is, maar ik heb alle foto's van het pakje ritueel verbrand. Maar daarover wat prijs mee. En dat is dan toch ook een vraag die gesteld moet worden natuurlijk. En wie wil jou dan voor de nieuwe, Karen? Ja, we houden de telling, dit werd de 30ste vastelovend. Ja, dus... En nu 29 keer gelopen? Ja, nee, geen 29, gewoon een paar keer niet. Maar... dat optocht is uitgevallen. Maar... Ja, nou, we hebben het jaar dat Bernie overleed, ze hebben we geen optocht gelopen. En voor 1 jaar dachten we, verdomme ze een keer niet. En toen hebben we als Demisec aan de kant gestangen. En de humor op dat moment was dus wel dat Demisec dat jaar wit-zwart wordt. Dus dat was echt heel hilarisch. Maar toen hadden we al snel de conclusie langs de kant staan, dat is niet wat voor ons. En ja, in de coronatijd hebben we natuurlijk de alternatieven. De eerste keer hebben we gewoon zelf een rondje gelopen. En het tweede jaar wordt toen die alternatieven. Eerste jaar dus dat zijn de jaren dat we niet gelopen. Maar dan even, zit er ook natuurlijk niet alleen in de hele optocht met geweest. Nee, want er komt van eigenlijk, mensen die over Parkstad haast uit alle windstreken. Hè? Landgraaf, Kerkrade, Heerlen, nog meer. Ja, dat is Landgraaf en Kerkrade. Ja, Henk en ik zijn van Landgraaf. Ik ben nog van de Sheta. Ja. Maar er zit ook wel eens in Landgraaf met geweest, Kerkrade. Landgraaf niet, Kerkrade van een keer of 3 metgelopen, denk ik. Hele baan op voor een jaar metgelopen. Wel te nieuw. Ja, wel te nieuw, gaan kieken, denk ik. Ja, ik weet het al niet meer. Maar hele baan wie de broer van Marielle Prins wordt op hele baan. De eerste optocht in Kerkrade zit vergelopen als de VVV van Heerlen. Promotieteam. Ik kan me ook nog herinneren dat er stewards en stewardessen wordt. Ja, maar dat is gewoon een keer op een vrijdagmiddag geweest. Dat was niet. Dat was wel een zeer geslaagde vrijdag, van altijd foute vrijdag. Ja, dat was ordinair, hè? Ordinair, ja. De leukste foute vrijdag
was eigenlijk wie voor allemaal in de boerenkil zijn gegaan. Ja. En de lui die ons kosten, die lagen eigenlijk in Brugge. En de lui die ons niet kosten, die houden ze gaat van jongens, wat is dat? Terug naar Oeteldorp. En dat wordt het vrijgezellenfeest van Bernie en Wim. Naglessig, want die hadden het jaar ervoor houden ze als surprise act, dat weet ze, hè, de trouwerij gehad. Ja, dus we hadden geen vrijgezellenavond kunnen doen. En toen hebben we ze truc gepakt, inderdaad, het jaar erna in de blauwe boerenkielen. Ja. Even terug naar die optochten. Er loopt dus die optocht, er zit er ook van tevoren festen aan bezig. Er zit veel middigen wie dit, dat er hij of ergens anders bij je zit. We gaan gelijk nog even in de grote optochthal kijken naar de wagen die er zit aan het bouwen. En daarna, om 5, 6 is de optocht gedaan en dan fijn naar heen en s'avonds op dit nog gebed. Uiteraard. Zeker. Ja. Echt waar. Ja. Vroeg. Ja. Ja. Smorgens vroeg om 4 uur bedoeld. Ja. Oké. Ja. Verzond wel geregeld de café uitgeveegd, zal ik maar zeggen. Ja, oké. Door iemand steeds zo goed, Kees. Ja, Van metgenomen met de tekst. We hebben inderdaad bij de foto's zorgen van een aantal jaren dat we dan bij ene stoes nog gingen eten. Dus daar wordt er een grote pan nasi of weet ik wat gemaakt. En op een gegeven moment zijn we meestal dat we van de stad blijven eten en dan blijven hangen. En toen de kinderen klein waren, die liepen natuurlijk met in de optocht. En die gingen toen naar de opa's en oma's. Ja, dat is geregeld natuurlijk. Ja. Logistiek. Maar dat ging vrij soepel. Hey, even over de thema's die er in de loop van de jaren had gehad. In mijn ogen allemaal heel creatief en heel humoristisch. Dat stikt er voor mij bovenuit, blijkbaar voor de jury niet, dat weet ik niet. Maar kinderen door eens gaat u vertellen wie dat tot stand kunt. Zit er daar echt wat te brainstormen of had een idee en wordt het in de groepsapp? Of? Ja, dat is een groepsproces eigenlijk. Je krijgt uit al ideeën en dan pikken we daar een onderwerp uit. En dan kunt we eens kijken wie kunnen we dat een beetje verbeelden, dus beeldend maken. Een voorbeeld is bijvoorbeeld de Ankies bijvoorbeeld, noem ik het. Dat is wat hij op de deur slikte, die foto. En dat vinden we ook heel erg hilarisch, want de personen maken met wat op het onderwerp ligt. Dus immers een peet met een grote tang in. Ja, dat houden we ons allemaal van die grote tang in. Ankie van Grunsven wordt Ankie van Grunsven met bonfire. En de Giekerin houden zijn eigen bonfire, zo'n stokpaardje. Ja, en dat weet dan in een schuur ergens een keer, gewoon in een grote loods. Dus ze zes, hè, weet het dan in eigen schuisterd. Ja, laat eens zien die tank. Ja, ganz toevallig had ik ze bij me. Kijk, dat soort tang. En dat ziet dan zo uit. Ze liggen het les met drinken. Ja. Maar, dus dan klungelen we gaat in en dan ook met het nenen en de kleier maken en het uitbouwen van het onderwerp, attributen. Nou ja, maar ook bijvoorbeeld wie ze het dan uitwerkt. Als ze voor bijvoorbeeld naar de volle poelen, dan zitten er dus bowlers en maakt er dan foto's, pleitjes met foto's erop. En zo'n oproep van spaar ze alle nui en zo gaat. En dat is... Dat heb voor jaren gedaan en de dochters en de schoondochters die willen dat voor dit jaar weer gaan doen. En dan is het inderdaad van iedereen een foto maken. En dan de zuster nu echt, die nog al die jaren nog immer die foto's hebben. En die slepen ze zelfs met de carnaval. Dus ik denk dat er een hele hoop blij zijn als we dat dit jaar weer gaan doen. Ja. En dan is het inderdaad wat Sander eerder deze middag zag van, dan heb je bijvoorbeeld verzet met 11. En dat we dan zo gaat hebben van spaar ze alle 12 en dan zoeken naar de 12, die er net bestaat. Nou ja, want ik zou dit even willen afsluiten met de laatste vraag. Dan gaan we nu natuurlijk ook vertellen wat het thema is van dit jaar. Nee. Wat? Wat dan nu? Je moet een beetje verrassing lopen. Daar houdt me de primeur beloofd. Ja, sorry. Ja, wat wil ze bij je? De weeschuw besodemiet, dat was ze bezig. Het is een blamage. Het is een blamage. Maar dat gaat nu wel voor de eerste prijs dan? Nee. Sorry. Ja, niet gewoon elk jaar voor de eerste prijs. 4 delen de prijs zelf uit. Ja. Nee, het geen zelf. We gaan eigenlijk ook nooit naar de prijsuitreiking. We zijn eigenlijk met de prijsuitreiking zijn we immer aan de eten. Olympische gedachten en zo. Ja. En daarna lekker in de pitch ergens. Jongens, waar we natuurlijk net omheen komen, de naam is al een paar keer gevallen.
Vasteloven is natuurlijk een lachende troon. En die tronen die zijn er ook in overvloed geweest. Voorhand alles op Vastelovens maandag zeer geliefd en prominent en mooi lid de uitvaart moeten beleven. Ja, mijn zus inderdaad. Daar ging het in de tijd, in de aanloop naar de Vasteloven al slecht met. En is toen de dinsdag voor de Vasteloven is het overleden. En uiteindelijk hebben we dus de maandag geworden inderdaad de uitvaart. Ja, dat is natuurlijk een totaal overbodige vraag. Wie wordt dat? Maar ja, dat sloeg natuurlijk in wie een bom. Ja, maar het was onverwachts en voor iedereen. Ja. En ja, bizar, een hele bizarre tijd. En, Hadden Zwanesgroep nog dichter bij elkaar gebracht dan vooral worden. Ja, dat wilde ik eigenlijk vragen, van wie zijn er daar eigenlijk onderling met omgegangen en wie had er dan op een gegeven moment gezegd van nou, Bernie zou het gewild hebben voor Mottendurg? Nou, wat heel typisch was, de dinsdag na de crematie dan, de manslu, die hebben allemaal gezegd van gewoon als gigantisch laveloossoep en dat is ook gebeurd. En de vrouwen die zijn allemaal naar een weiland gegaan, waar Bernie vaker kwam en die hebben het door. Dus heel verschillend. Maar ik zelf ben echt op dat moment gigantisch. Ja, en we zien toen nog de zaterdag zijn we nog inderdaad 's middags niet verkleed, zijn we toen inderdaad ook nog de stad even in geweest. Ook dat. Ja, het was zo'n... Nee, maar ook om... ja, sorry. Het wordt wel, met die dienst in het crematorium, toch wel even te vermelden. Daar komt dus Miserabel binnen, om door de boel, om toch een hommage te brengen, zeg maar. Ja, want voor houden inderdaad muziek uitgekozen en er worden inderdaad La Ragazza nummer van Miserabel, was echt een van de lievelingsliedjes van Bernie ook. Dus dat hadden we sowieso al uitgekozen. En toen op een gegeven moment, is dat gaan rollen van jongens, zou er niet kunnen komen spelen. Ja goed, dat wordt natuurlijk toen een druk programma. Dus we zouden letterlijk in het crematorium voor willen beginnen. En toen kwam dus voltallig Miserabel binnen banjeren, kunnen verspelen. Ja, onvoorbereid, hè, we bedoelen veel wassen van niks. En dat nummer van hun was eigenlijk helemaal op het einde. Maar ja, zien moesten we durf, naar een of andere act. Dus dat hebben we toen ter plekke gezegd, prima, door beginnen we met. Dat wordt kippenvel wie niet. En dat hoor ik ook nog van heel veel mensen. Hè. Er worden enorm veel mensen op die uitvaart. Ja, dat zijn van die nummers voor ik aan het janken kreeg. Ja. Zij zich op de vredig in de zaterdag erin en peilt. Ja, ook dat is vastelovend. Ja, en dat is ook altijd... Dat is er ook altijd bij, inderdaad. Ja. Er komt altijd wel muziek langs, er komt altijd wel een moment langs dat er is. En dat is ook wat ze met elkaar dan deelt en ziet, inderdaad. En wat echt dan mooi, het jaar daarna, carnaval was natuurlijk heel intens. Van wie gaat dit leren? En geen idee. En op vrijdag, toch maar aangepungeld starten. En daar had Sander, dat weet de misschien niet eens, me gered dat ik echt dacht, want ik heb geen idee. En Sander wordt toen aan het kloemelen, want Sander is altijd aan het kloemelen met het stofjas technisch. En dat heeft me toen weer de carnaval ingetrokken. Ja, toch nog een apart detail ook nog, dat bijvoorbeeld in het liedje het Kullen van Casala, alle glazen huur, hè? Nou ja, dat is volgens mij ook dan een nummer wat dan toch, dat volgende jaar dan toch even zo van, kom op jongens, op het leven, want... Het pakt dich terug. Maar dat is denk ik niet alleen bij ons, dat is bij heel veel gewoon. Zeker. Een nummer wat terugdenkt aan dierbaren. Zeker, maar het is goed om het ook te benoemen, voor hand heel veel spaß en plezier, maar er is ook dat traantje. Ja, is zo. En dat hoort erbij. Verder. En waar we het natuurlijk nog over moeten gaan, verzagen we, het is eigenlijk maar een ganz klein trucje. Maar door de natuurlijke aanwas, stelde toch behoorlijk het vuur vasteloven zondig, hè? Want de poeten, om het maar even oneerbiedig te zeggen, die doen met, hè? Ja, die doen met, hè? Die zijn echt vanaf de kinderwaan metgelopen vanaf het begin. En vuur hebben met de 3 gezinnen, hebben 5 kinderen inderdaad. En dat werd inderdaad. Ja, maar Jan en Sander hebben minder het best gedaan. Dat werd vanzelf groter. En inmiddels zit er dus inderdaad ook 3 man of 2 vrouwen en 1 man aanwas bij. En die doen het inderdaad ook niet. En het is zelfs zo erg dat de aanwas enthousiaster is om mee te doen dan de eigen jongen. Voor een deel ook nog, ja. Nee, en wat wel heel leuk is dat die jeugd dus ook echt metnieuwend en deed. En
Ja, die gaan ervoor. Ja, dat natuurlijk. Verzint hij de twee dames zien van natuurlijk heel werken. Maar de manslu, de mannelijke nazaten, die... Ja, die zijn vooral voor het midvieren. Oké. Nou ja, dat maar dat moet ook gebeuren. Ja, dat moet ook gekend zijn natuurlijk. Ja. Hè. Dat hadden ze weer echt wel metgekregen. Ja, denk ik wel, maar de meisjes stond volop met. Ja, dat weet ik. En dat werd nog tijdens de evaluatievergadering ook nog wel een schet tegen die jongen wel geschreid van een ander jaar beter. Nee hoor, we accepteren gewoon, er zijn er die gewoon zondagochtend om 10 minuten voordat we naar de optocht gaan, de trap naar onder schrapelen, pakje en dan even gaat schmink op de puts en met en dan is dat ook prima. Ja, wat dat betreft voorzien dit zo van strakke en het gaat vrij organisch met z'n allen. We zijn niet verhangen staan. Ja. Nou, ging er voor weten in ieder geval al heel erg veel. Hè. En we zijn van natuurlijk nog wel eens even gespannen naar de grote wagen waar er zit aan het bouwen in de grote optochthal. Ja, voor een eigen grote optochthal. Er zijn veel verenigingen strontje los op. Dat geloof ik. Die hebben dat dan net. En ook nooit problemen met vergunningen en zo, hè, want het staat verdekt achter het grote huis. 2 maal afgezegd, nog te kort. Van gewoon het kijken, we zijn enorm gespant. Ja. Nou ja, eens even kijken naar in de optochthal van Ugg. Nou ja, wanneer ik dat hij zo zie, dan denk ik het eerste van misschien voor de timing gaat ongelukkig, want we zitten nu al een paar weken voor de vastelovend, maar veel is het nog niet. Hè? Wat moet het worden, heren? Henk? Nou, op zijn minst moeten we beginnen met een bank te plekken. Dat is misschien wel het allerbelangrijkste. Dat is heel interessant voor de kijkers om dat te zien. Die hebben het nooit gezien wie ze bank moest plekken. Ja. Dan hebben ze solucievuur en hebben ze van die dingen vuur en dan kan je ze plekken en zo. Oké. Ken dat cursus voor. Hand van gehad en hoe dat? Nou ja, kijk dat we een kaart hebben. En dan kunt je een opbouw op, een grote opbouw, hè. Zo'n enorme opbouw kunt er bovenop, hè. En dan kunt je de print en dan wordt een angerkaart had. Maar kan ze ook een beetje aangeven van welke vormen, kleuren, wat ja, als ze een plan misschien? In de plan? Daar staat het al op. Het rongs, het wordt geen rongs. Maar in de plan, dat is de kleur als al gezien. Het wordt met wit en met roe. En de rest, veel fantasie. En ik hoop dat ze dat niet, ik weet niet of ze het has, maar veel fantasie. Dan kan ze het geweldig van maken. Hè? Ja. Nou ja, voor willen de kijkers, het wordt heel spannend. Voor willen de kijkers vooral gaat laten zien over de vastelovend in het park staat. En ik ga niet het idee dat dit een geweldige bijdrage wordt. Maar... Nee. Ik denk dat de persjes al een beetje af zijn, maar de kar nog niet. Nee. Nou, ik zou zeggen, geef het eraan, heren. Ja, dat gaat lukken. Dat gaat lukken. We zien dus met de optocht. Met de optocht, hè. En het nummer, weten we dit verdenken tussen de 60 en de 80? Nee. 100. Tussen de 100. Tussen 100 en de... Tussen de 100. Dat ze het langer kunnen blijven slopen. Ja. Nee, dat kennen we het meer smieren van te vuren. Ja. Want dat is heel belangrijk. God smieren, dat ze goed de optocht kunnen slopen. Nou, ik zou zeggen, genoeg te doen, dus verhoort u niet langer op. Nee, dankjewel, hè. Meneer Pelt, de groeten, hè.